We gaan terug met een Frieske sporter die wat presteerd had wat nog nooit een Fries presteerd had. 12 jaar geleden stond ik als student hier aan de zijkant. Toen ze voor het allereerst die Davis Cup speelden. En om nu zeg maar zelf lid te zijn van het Davis Cup team, dat is wel heel speciaal. Het is de eerste Fries ooit die onder een Davis Cup wedstrijd meedoet. Hij is op dit tijd nummer 24 van de wereld. Daarmee ik de heegst genoteerde Nederlander. Sander Arends, hij wie de eerste Fries die het meedoen mocht aan een wedstrijd van de Davis Cup, het landentoernooi van tennissers. Ja, Sander, even waarom naar het moment dat je voor het eerst jerst, dat je selecteerd wierst voor de Davis Cup. Hoe wie dat? Ja, dat zijn bijzondere momenten. Tennis is een hele individuele sport, ondanks dat wij eigenlijk aan dubbelen zijn. Dus dubbel speelt 2 tegen 2. Maar je speelt in die zin voor jezelf. En er is maar één competitie eigenlijk in tennis waar je voor je land kan spelen. En dat is de Davis Cup. Ik bedoel, het is als een klein jongetje als je naar de tv kijkt. En vroeger hadden we natuurlijk, dat was een beetje voor mijn tijd, maar het wonder van Val de Bron van Barcelona met Mark Hoevermans, Paul Haarhuis, Jacco Elting. 1992 volgens mij. Ja, uit mijn hoofd 93 of 94. Ja. Maar... Ik was 9 volgens mij. Jij was 9, ja. Ik kan me nog wel herinneren, echt. Ja. En voor mijzelf dan, ik ben geboren in 91, 2004, 2005, Raymond Sluiten, Ahoy. Weet je wel, dus dat zijn heroïsche momenten. En als je daar zelf deel uit mag maken, dat is ongelooflijk. Dus op het moment dat ik gebeld werd, ik wist natuurlijk Wesley Koolhof, nummer 1 van de wereld, die stopte eind vorig jaar. Dat brengt ruimte voor nieuwe lichting dubbelaars. En ik denk dat zowel ik als David Pel, als Sam Verbeek allemaal een soort van de handschoen hebben opgepakt. En zijn doorgestegen naar career highs, naar hoogste rankings. En op dat moment was ik de hoogste Nederlander. Dus dan hoop je er stiekem wel op. Maar als op het moment dat telefoontje komt, dat is wel heel speciaal. Ja, dan wist het van tevoren nog net als het speliershoes. Dat is altijd maar afwacht. Je wil dat die een selectie zit. De dubbel die wie op de sneurs. Wanneer jij ik in spelen? Zeker weten weet je pas de avond van tevoren. Dus toen de singles gespeeld werden en we helaas 0-2 achter stonden, kregen wij de definitieve opstelling te horen van het dubbel. Goed, we trainden de hele week erop en het leek erop dat ik met Sam zou spelen, de andere dubbelspecialist. Verbeek, ja. Sam Verbeek, ja. Maar Botik, die natuurlijk met Wesley het jaar daarvoor alle dubbels gespeeld heeft en zeer succesvol was. Ja, die speelde ook zo'n goede single. Dus er werd gezegd, we gaan voor de combinatie van de power, de returns van Botik, van de Zandschulp en het agressieve netspel van mij. Dus het was een beetje, hij moest de voorzetjes geven en volgens mij, we hadden net Oebelen. Als ik het goed kan herinneren, dan was hij ook een soort vleugelspeler en degene die de bal ervoor moest zetten. En mij kan je als nummer 9 zien die de bal in moest tikken. Ja. Wist zenuwachtig voor die partij? Ja en nee. Ik bedoel, er waren. Ik denk als jij. Ik heb van mezelf nu filmpjes teruggezien en ik kan niet stilstaan. Ik bedoel, het is zo'n bijzonder moment om. Wij zijn de eerste wedstrijd van de dag op zaterdag. We staan 0-2. Achter. Dus die druk op je moest winnen, want anders weer het ook clear. Ja, het is best of 5. Dus wie het eerst bij de 3 is en dan is het ook klaar. Dus wij hadden de eer. We speelden tegen Horacio Ceballos, nummer 1 van de wereld. Had het US Open gewonnen. Geen pannenkoek? Nee, Andres Molteni, top 20 speler. Dus we mochten echt aan de bak. We hadden helaas door omstandigheden nog niet echt samen kunnen trainen. Of nooit samen gespeeld, ik en Botik. Dus het was gewoon meteen vol gas. En dan kom je dat centercourt op met al die lichtjes. 4.500 man in het oranje. Familie, vrouw, vrienden, iedereen op de tribune. En als je dan eerst het Wilhelmus mag zingen, ja, dat was voor mij de allereerste keer. En ook iets heel, heel bijzonders. Dan neemt iedereen die op de tribune ziet, maar de vierst wol in je. Ja. Roelof de Vries. Ja, ik zie het. Ja, dankjewel. Ja. Nee, ik vond het echt fantastisch. Ja, ik heb mijn sportcarrière al wel aardig wat dingetjes doen. Dan wil ik net altijd aan toe komen. Maar ik hier wel in een ding. Ik wil nog een keer een Davis Cup wedstrijd maar als sportjournalist likken me te gek. Dus dankjewel Sander. Maar ik zeg, daar stou enorm onder genieten weer. Dus het is er op het veld. Kreeg ze het publiek maar. Het publiek ging achter die steen. Het wie op een game met Sander Arends. Dat had voor mij piekenvel west of net? Nee, dat was kippenvel. Alles wat als ik nu ook dit filmpje terugkijk, dan denk je bij jezelf, wauw, wat een ongelooflijk moment is dat geweest. Het was ongelooflijk, Roelof. Ik bedoel, jij was in het stadion. Ik heb zelf mogen studeren in Groningen. We speelden in Groningen. Voor jou die?
Wat zei Dat je? vergeven we je. Ja, dat Nou, je sterker kan- nog, ik moest als rookie speech, gevaarlijk om hier te zeggen, maar als rookie speech, als nieuwkomer, dan moet je een opdracht uitvoeren in de zin van het team wat dan voor je bedacht. En zij weten dat ik in principe een Fries en Leeuwarden ben. Ja. En ik eigenlijk vanaf jongs af aan SC Heerenveen supporter ben. Al ben ik ook... Als Leeuwarder, ja. Als Leeuwarden is het natuurlijk een beetje bijzonder. Maar in mijn tijd speelde Heerenveen Champions League toen precies dat snap jaar. het, ik snap En dit wel Cambuur stond trouwens, ja. onderaan in de eerste divisie. Maar goed. Je kan het hier ook zeggen, hoor. Nieuwhoorn is... Ja, kijk, Maar ik draag Cambuur ook zeker een warm hart toe. Maar jij was als student, stond jij daar ook, gewoon een biertje mee te drinken en te juichen voor deze? Ik was, zelf. ja, de grootste supporterschade die je hoort daar, dat zijn de studenten. En ik stond zelf, voordat ze de eerste keer speelden, daarvoor mijn professionele carrière, toen ik studeerde, stond ik tussen de studenten. En toen hadden ze KNTB, de Tennisbond, heeft een heel mooi filmpje gemaakt over die periode. Er waren nog foto's van. 20 kilo zwaarder dan ik nu ben. Dus het was wel confronterend. Wel komisch. Ja. En ook dat je dus met hard werken en passie en ergens in geloven iets kan bereiken wat je eigenlijk niet voor mogelijk houdt. Dus ik wil ook iedereen eigenlijk inspireren. Of het nou een sport is, of cultuur is, of muziek is, of eigenlijk jouw passie. De sky is the limit. Oftewel, als je elke dag ermee bezig gaat en je geeft 110%... ja, dan is dus het allerhoogste, in dit geval in mijn sport, de Davis Cup, is mogelijk. Ja, en dat is iets ongelofelijks. Dat we eigenlijk voor het inspelen al er is Sander Arends horen. Dat je denkt, joh, ja, in voetbal fantastisch. In tennis kan dat blijkbaar ook. Dus, maar ja, desalniettemin, het was een geweldige ervaring. Het ging ook helemaal niet slecht, hè? Want jullie kwamen dichtbij. Jullie verloren uiteindelijk wel in 2 sets. Maar laten we eens eerlijk zijn, je zat er toch zelf best wel lekker in. Nou ja, ik denk dat ik had een volley, we hadden uiteindelijk 5-2 tweede set, 5-3, 40-0 met Botik en Seus en ik aan het net. Dus dan zou je eigenlijk verwachten, daar komt een derde set aan. Maar helaas, ik had één setpoint waar ik een volley net niet afmaakte. Ja. Dus ja, ik kan mezelf... ik weet, de captain zei het mooi. Hij zei, hij heeft echt heel goed gespeeld. Maar voor geweldig gespeeld, dan hadden we moeten winnen. Nou, dat vind ik een hele mooie conclusie. Ja. Er was los van de Davis Cup echt een topseizoen. Maar die dubbelpartner Luke Johnson. Je speelde de kwartfinale op Roland Garros. Je won ATP-toernooien in Hongkong en Barcelona. Dan is natuurlijk de vraag, welke wie het mooist? Wat wie het hichtepunt? Ja, het hoogtepunt is niet eens eigenlijk op de tennisbaan. Dus juist naar die trouwring. Ja, dus Zo zit je in het publiek. mijn vrouw is meegekomen. Die komt niet zo vaak mee naar de tennisbaan. Dus dat ze hier is echt fantastisch. Is ook een Friesin. Ja, Margaretha Visser. Dus, uit de Woorden. Maar je bent al trouwd. Wij zijn getrouwd. Applaus! Ja. Dus, dat is mijn persoonlijke hoogtepunt. Snap ik. Tennis hoogtepunt. Toernooien winnen is natuurlijk altijd het mooiste. Hongkong was fantastisch, 250. Barcelona 500. Dus dat was echt een iconisch toernooi. Ja. Waarbij als je het toernooi wint in het zwembad mag springen. Oh. Rafael Nadal heeft het volgens mij 9 keer achter elkaar gewonnen. Dus we mochten hem nu nagaan. Eén zwembad verwijderd van Rafael Nadal. Alcaraz won hem in de single. Roland Garros was heel speciaal. Kwartfinale gehaald. Had misschien nog zelfs meer ingezeten. Suzanne Lenglet, het ene grootste stadion. Maar het heeft allemaal iets moois. Maar het meeste kippenvelmoment op de tennisbaan was toch de Davis Cup. Ja, snap ik. Ik weet nog op de breakpoint dat we maakten. Lopje eroverheen. Reflexvolley. Ja, ik weet nog dat ik zo stond. En dat is het mooie van sport. Sport is iets, dat is beleving. Ja. En tennis is een hele mooie sport waar ik veel aan te danken heb. Maar als je bijvoorbeeld naar Rotterdam gaat, Rosmalen gaat, heel mooi publiek, maar het blijft zitten en het gaat klappen. En met Davis Cup, ja, ik bedoel, dan is iedereen in het oranje. En ik bedoel, ja, als we nou over voetbal gaan of WK, weet je, iedereen krijgt meteen van oké, weet je wel, of 1988 of die WK-finale 2010. We weten het meteen. En dat stukje, ja, als ik daar dat ik een heel klein onderdeeltje mag zijn daarvan, en zeker in de Friese sportgeschiedenis, ja, dat is een leuk iets. Smaakt naar meer, hè? Het smaakt naar meer. Ik heb zin in komend jaar. Ja. Krijgt de Davis Cup een vervolg? Wist dat al? Onze volgende wedstrijd is uit in India. Dus dat is iets anders dan thuis in Groningen. Die is meteen na de Australian Open. En ja, ik hoop en ik denk dat ik er wel bij ben. Ja, dan mag ik in. Bangalore weer toch? Bangalore, ja, Roelof. Ik verwacht jou eigenlijk wel op de tribune. Ja. En dan ga ik voor jou, als ik een heel mooi punt heb gemaakt, belangrijk punt, ga ik voor jou zo staan. Ja? Oh, wat een eer, hè? Wat een eer. Hey, want hier is een fantastisch seizoen. De Davis Cup, als het al opneemt. Maar die dubbelspelpartner Johnson. Ik een fantastisch seizoen. Hoor, een heegste positie op de vrouw van de 23e. Dan zei Luke Johnson.
Koekoek, Sander. Ik vond het een heel leuk interview. Ik zoek een ander. Ja, dat is... Je vrouw is nog bij, hè? Maar die andere is weggegaan. Ja, maar gelukkig, ik vind mijn vrouw heel wat belangrijk. Ja, nee, ze zeggen altijd, tennis, sport is net als je liefdesrelatie, maar hier zit dan het wezenlijke verschil. Is dat uiteindelijk, weet je, zonder gekheid op een stokje. Dat deed wel pijn. Ja, nee, het was niet leuk. Maar uiteindelijk, het is ieders volste recht om de beslissing te maken waarvan hij denkt dat het beste is. We zijn nog steeds goede vrienden. We hebben het jaar afgespeeld. Wie weet gaan we ooit nog spelen. Maar zijn team heeft besloten... dat ze zeiden, this is an offer we can't refuse. Oftewel, als je succes hebt... dan gaan mensen aan je trekken. En dat is bij hem gebeurd. Ik bedoel, als Oebele Schokker hier kampioen wordt met het team... ja, dan is er ook mogelijk interesse vanuit hogere teams, et cetera. Weet je, het werkt op die manier. Arne Slot wordt kampioen met Feyenoord, gaat naar Liverpool. Zo is het. En zo moet je het eigenlijk zien. Het is ook een soort van compliment. Maar dan was het ik heel goed in. En dan maar 4 mei, want Luke Johnson heeft 4 mei de nummer 50 van de vrouw ongeveer een Amerikaan. Dan is nou 4 mei Arniodo. Ja, en het mooie... Monegask. Ja, en die Amerikaan heeft hem 2 weken later weer hem laten zitten. Dus hij gaat nu weer met een Pool spelen. Oh, dat wist ik niet eens. Ja, dit is een beetje... ja, het is niet te vertrouwen. Nee, het is een harde wereld. En daarom is een inner circle heel belangrijk. Met thuisfamilie, met de thuisfront, met je vrouw, maar ook met mijn ouders, met mijn familie, met mijn vrienden. Want dat is wel de stabiliteit en waar het leven echt om gaat. En ja, de sport is mijn passie, vind ik mooi. Romain Arniodo is mijn nieuwe partner. Ik heb er heel veel zin in. Hij lijkt qua speelstijl heel erg op wat Luc heeft. Zodat, dat zijn jongens die mij in stelling kunnen brengen aan het net. En qua persoonlijkheid, ik ben vorige week naar Monaco geweest om samen te trainen en hopelijk al in Australië iets moois te laten zien. Qua persoonlijkheid is hij het tegenovergestelde. Dus dat is alleen maar leuk. Ik leer als mens hier ook weer bij. En we gaan het zien. Dank u wel, Sander Arends. Dat is die wiedes. De Kriegers krijgt al applaus vanwege die voorkeur voor Sportclub Jereveen. Maar nou nog een keer applaus vanwege die prestatie. Sander Arends. Sander Arends. Zo. Dankjewel, Sander. Mooi dat je hier is. Ja, en jullie bedankt dat jullie dit fantastische programma over sport maken.